wel. Rudolf, hou op. Maar ik vind zo. Ik voel hem koud. Maximum. De vriendkant is te cute, nee? Jij is ook dikker. Je weet, jij klinkt zo. Maar is denk ik ze Rudolf denk ik ze vuiler. Kijk niet snel Rudolf. of er iemand zit. Denk ik ze vuiler. Ja of nee? Ja. Denk ik ze vuiler, ja of nee? Denk ik Really delightful. Huh? Kalam. Denk ik ze vuiler? Nee. Waar praat dan met je? I love books. Heb je de achtergrond even gezet? Nee. Zie je of nee? Is ik een vuiler? Ha? Is echt een vuiler, ja of nee? Huh? Toen nog een waarschuw? Klappen kom. Ik ga een murder. Ach, mijn klein dier. Ik ga niet doodmaken. Mijn eigen liefje. Verkoop ik je voor drugs. Ik verkoop je kidney. Weet je geweten, jouw kidney is 25.000 rand. Wow, jouw kidney gaat nog minder wees van dat was. Maar, je breekt je kaart. Sorry. Broer, je snijden. Sorry. Jammer Rudolf. Kan ik je een kaart geven? Wat doe je goed schat niet? Nee, ik geef je kaart. Moet is die kat waar ze onder de tafel. Jij maakt mij van hierdie uit. Hoor eens zo. Jij maakt mij van hierdie uit. Vat. Ik heb twee van die. Oh, maar die kat is al kostslag eet niet. Want Maxima is al kostslag eet niet. Is het altijd zo? Maar hij is toch steeds in huis? I'm the